geef mensen de kop. En dan kan het ook zomaar zijn dat je met iets begint en je helemaal niks krijgt. Al geruime tijd zijn er in Den Haag miljoenen beschikbaar om verzakte huizen aan te pakken. Maar Gelderland greep daar altijd naast. Omdat alleen gemeenten in de Randstad aansluiting hadden gezocht bij het fonds, ging tot nu toe al het geld die kant op. Binnenkort wordt dat geldpotje voor iedereen beschikbaar. Maar dat is niet direct het einde van alle ellende, zoals bijvoorbeeld in Buren. Ik woon hier heel graag, hè? Maar ik heb me van tevoren nooit gerealiseerd dat dit kan gebeuren. En dat is ook 20 jaar niet aan de orde geweest. En daarvoor ook niet. En ineens begint alles te verzakken. Langzaam ontstonden er steeds meer scheuren in het monumentale huis. Kijk, je ziet hier ook. Dat zie je buiten ook. En haar werd verteld dat ze zelf verantwoordelijk is. Voelt u zich gehoord vanuit bijvoorbeeld Den Haag? Nee. Daar zou nu verandering in moeten komen. Een speciaal potje voor verzakte huizen was eerst alleen beschikbaar voor een paar aangesloten gemeenten. Maar nu kan iedereen aanspraak maken op dat geld. En ik vind dat de minister best wat doet, maar niet genoeg. Want gaat alleen dit geld het probleem oplossen? Ik zeg tegen de minister, maak nou snelheid, want elk jaar wordt het weer erger. En op den duur kan het zo zijn dat funderingen helemaal vervangen moeten worden, terwijl je ze nu nog kunt ondersteunen en stutten. Ik weet niet of de overheid in de gaten heeft om wat voor kosten het gaat die je moet maken om eventueel fundering aan te pakken. Dan heb je het over tonnen. Ik weet niet, dat gaat met subsidieregelingen vaak ook zo. Dat is een pot geld en op een gegeven moment is het de kop en dan... Kan het ook zomaar zijn dat je met iets begint en je helemaal niks krijgt. Over al deze onzekerheden wordt morgen in Den Haag gedebatteerd.